Het fenomeen van Raynaud is een vaataandoening waarbij tijdelijk je bloedvaatjes verkrampen en daardoor stroomt er minder bloed door. Dit gebeurt vooral in je vingers en tenen, hierdoor verkleuren ze dan en kunnen ze gevoelloos worden, pijn gaan doen of gaan tintelen. Je krijgt vooral klachten door kou of als een reactie op spanning. Zorg ervoor dat je hele lichaam warm blijft. Dat doe je bijvoorbeeld door voldoende te bewegen, door je warm te kleden en ervoor te zorgen dat je lichaam genoeg brandstof heeft door genoeg te eten en te drinken. Het is koud, ik ga naar buiten. Ik heb mijn zilver ondergoed aan, dat heb ik gekregen op recept van mijn behandelend arts. Ik trek daarbij ook zilver sokken, extra lang. Ik heb een wollen jurk met kool, ook extra warmte. Ik trek er een 60 denier panty bij aan. Gevoerde wollen laarzen. Een warme wollen muts, zodat mijn hoofd ook goed warm blijft. Een dons gevoerde jas. En dan kan ik gaan. Om goed op temperatuur te blijven, veel te bewegen en zo ook mijn conditie op peil te houden, loop ik iedere dag wel een stukje buiten. Omdat ik zomer en winter zowel binnen als buitenshuis heel snel last krijg van een pijnlijke huid, onder andere van mijn polsen, ben ik polsbeschermers gaan maken. Deze heb ik gehaakt van katoen. En katoen is materiaal wat wel de huid beschermt, wat niet te warm is en eventueel transpiratievocht makkelijk absorbeert. Als ik naar buiten ga, draag ik mijn zilverhandschoenen en daaroverheen doe ik een paar dunne hardloophandschoenen. Deze hardloophandschoenen die zijn waterafstotend, waardoor ik bij het openen en het sluiten van de auto bijvoorbeeld niet het risico loop dat ik natte vingertoppen krijg. Als het koud is, draag ik graag mijn elektrisch verwarmde handschoenen. Daar zit vaak een nogal grote batterij bij die je bij de pols kan belemmeren. Om dat te voorkomen maak ik gebruik van een verlengkabeltje, zodat ik de batterij in de binnenzak van mijn jas kan bewaren. Ik draag altijd comfortabele leren schoenen met een brede neus. Daardoor hebben mijn tenen voldoende ruimte en worden ze niet door beknelling sneller koud. Ik kies in de winter schoenen met een natuurlijke vacht. Deze zorgt ervoor dat de warmte van mijn voeten langer behouden blijft en eventueel transpiratievocht wordt makkelijker afgevoerd. De schoenen die ik kies hebben ook altijd een goede, stevige isolerende zool. Daardoor blijft de warmte van mijn voeten in de schoen behouden en kan de koude uit de ondergrond niet tot in de schoen doordringen. In de winter draag ik in huis nooit schoenen, maar altijd leren sloffen die met wol gevoerd zijn. Mijn schoenen bewaar ik op een plek waar ze op kamertemperatuur staan. Dan is de overgang van slof naar schoen niet zo groot. Vaak draag ik 2 paar sokken. 1 paar met zilverdraad, 1 paar sokken gewoon van katoen. Omdat daardoor de schoenen, zeker in de winter, nog wel eens krap willen zitten, kies ik dan voor een schoen die een halve of een hele maat groter is. Nog een tip, als je iets kouds uit de ijskast wil halen, trek dan van tevoren je handschoenen aan. De tip die ik met jullie wil delen gaat over het aanraken van koude voorwerpen. Bijvoorbeeld bestek of sleutels. Daarvoor gebruik ik plastic handgrepen bij het bestek en plastic dopjes rondom de sleutels. Dat voorkomt dat mijn vingers het koude metaal aanraken. Nou, bij het autorijden is het wel belangrijk dat je even goed let op de ventilatiekleppen. Als het zomer is en iedereen heeft het warm en de ventilatie moet aan, dan moet je die kleppen even dicht zetten. Want anders blaast het recht op je handen en daar krijg je heel koude vingers van. De volgende tip die ik met jullie wil delen gaat over het verpakkingsmateriaal van medicatie. Vaak komen ze in een doordrukstrip, wat soms lastig is omdat de vingers het niet goed doen of omdat ze pijnlijk zijn. Je kunt dus ook vragen aan de apotheek of ze voor je in een potje doen.
Als ik onder de douche witte vingers krijg, dan is het belangrijk dat ik het water niet te warm zet. Want dan gaat het zeer doen en prikken. Maar laat ik het een beetje lauw over mijn handen heen gaan, dan trek ik het snelste weg. Leg je handen of voeten vooral niet op een hete verwarming, omdat dan de temperatuursovergang te groot is. Als mijn energie wat lager is, lager dan normaal, moet ik eigenlijk ook al meteen gaan zorgen dat ik goed warm ben. Dit probeer ik op te lossen om bewust te zijn van mijn vermoeidheid. En dan al me warm aan te kleden, maar ook bijvoorbeeld een theetje te nemen, zodat de binnenkant, mijn kern noem ik het maar even, ook warm wordt. Ook weten we dat allerlei emoties zoals spanning en stress een Raynaud-aanval kunnen versterken. Je kunt de doorbloeding van de vingers verbeteren door te knijpen in een stressballetje. Soms is Raynaud een uiting van een andere ziekte. Vroege herkenning is heel belangrijk. In het UMC Utrecht kunt u terecht op het Raynaud-spreekuur voor verder advies en diagnostiek. Samengesteld door de werkgroep Audiovisueel.